De meeste mensen maakt je dankbaar gebruik van het systeem, waarbij het mensen met de telefoon een scooter hier kennen en deze overal in de stad weer Delft zetten kennen. Doch binnen er ook mensen die het misbruik maken van de zaak. Zo worden gewoon scooters op het fietspad der lijn of in het wetter smieten. Ja, dat is natuurlijk net leuk. Maar er binnen gebruikers op ons prutsen dat ze beter parkeren moeten. We hebben filmpjes van degene die hem in het wetter gooit had. Dus daar komen we ongetwijfeld ook mee in contact. En hopen dat het in de toekomst dat ze het vertaan litten. De meeste scooters kunnen ze op locatie wel meidje. Dat er meer vernielings komen, kunnen er maatregels genomen worden. Heidbuurt denkt dat dit in Ljouwt voor eerst nog net nodig is. De scooterver hier in Ljouwt gaat boppen verwachting goed. Dus het gaat echt hartstikke best. Het wordt echt super volle rijden. Vooral aan de weekend met mooi weer. Hier hebben we gewoon moeite om de accu's te wisselen, om ze vol te houden. Dus dat is echt heel positief al, ja. GoSharing verwacht het de komende tijd nog meer scooters naar Ljouwt te helpen.